evenementenhal stond zaterdagavond compleet op zijn kop tijdens Toppers in Rooi. In een 2,5 uur durende, wervelende show zongen Geert Pelzer, Ron Barends en Don Mulders de grootste meezinghits, waarbij ze muzikaal ondersteund werden door MMSK Sint-Petersbande en de Royse Hofkapel, gedirigeerd door Joop Dirks. Toen de laatste confetti was neergedaald, de laatste noten waren gezongen en de klanken en lichten waren gedoofd, kon er teruggekeken worden op een geslaagd concert. Ja, het was echt een heerlijke, fantastische avond. Vanaf het begin af aan zat de stemming er goed in. We hadden een goede flow en het publiek deed meteen mee. Nou, dat was gewoon tot op het einde houden we het gewoon vastgehouden. Het was echt fantastisch. Ja. Had je dat kunnen bedenken toen je eraan begon? Nee, dat hoop je natuurlijk wel, hè? Want ja, daar maak je zo'n programma voor. We zijn niet de echte toppers, hè? Dus, maar je wilt het natuurlijk wel proberen te evenaren. In ieder geval dat sfeertje proberen te krijgen in de zaal. Maar goed, dan moet alles mee zitten. Het publiek moet meteen het goede gevoel hebben. Het orkest moet het goede gevoel hebben. En zeker de jongens die daar staan, de zangers, die moeten het dan doen. En vanaf het eerste moment hadden ze het publiek te pakken. Ja, niet meer losgelaten en fantastisch, heerlijk. Ja, geweldig. Ja, dit voelt super. Super. Het was, vanaf het begin was het gewoon, ja, iedereen deed mee. Het was gewoon vanaf het begin één groot feest, tot het eind. Ik heb het heerlijk beleefd. Inderdaad, iedereen is enthousiast en ja, je merkt gewoon, je hebt hier naartoe geleefd en je doet het 1 keer en dat moet meteen goed zijn. En ja, het ging lekker. Maar wat Geert zegt, het publiek deed meteen mee, ja, dan is het een warm bad. Dus dankjewel publiek. Ja, heerlijk. Ja, fantastisch. Maar dit is al gezegd. En ik bedoel, de energie die je vanuit de zaal terugkreeg, die was bij het eerste nummer al aanwezig. En de mensen hadden gewoon zin erin. En ja, en daardoor zaten wij ook lekker erin. Het orkest zat er lekker in, de danseressen zaten er lekker in. Helle, Gert, Leon, iedereen deed lekker. Ja, dat werkt gewoon. Hartstikke fijn. Dankjewel publiek. Ook Helene Nelissen kwam het podium op voor een medley van Tina Turner. En het Venraai's Amazing Feest was natuurlijk niet compleet zonder een gastoptreden van Gert Jansen. Und ich denke schon wieder nur an dich. Verdammt, ich möchte dich nicht. Verdammt, ich brauch dich nicht. Oh, verdammt, ich will dich nicht verlieren.
Ik heb ook echt genoten. Het was natuurlijk een stuk spanning voor mij. Ik heb nog nooit met een band gezongen. En het was voor mij een nieuwe ervaring en daar was ik best wel zenuwachtig voor. Maar dit was gewoon een sensatie. Gecombineerd wel met een beetje angst van gaat dat goed? Hè? Want ik heb al een paar keer gerepeteerd. Maar het is hartstikke goed gegaan en wat een feest hij. Wat een feest. Verder ook, het publiek deed goed mee. Dus ik denk dat ze in alle opzichten heel erg tevreden kunnen zijn. Het was een super succes. En het gaat gewoon nog verder nou met de afterparty. Hè? Ja. Dus absoluut voor herhaling vatbaar vind ik. Ja, dat zal het maar even afwachten. Hè. Heel eerlijk, zo'n project dat is enorm, vooral financieel risico voor een vereniging om dit te doen. En ja goed, er moet geld bij. Er moet bijna altijd geld bij, want het is gewoon een hele dure operatie. Maar als je ziet wat het dan vervolgens teweeg brengt bij de muzikanten en ja, wat een goed gevoel dat je daarvan krijgt en een teamspirit. En wat voor een fantastische show en een fantastische avond je er neerzet, dan denk ik, ja, dan is het dan het geld wel waard. Maar of het dan nog een vervolg gaat krijgen, dat is altijd even de vraag. Maar ja, ik denk als je dan het publiek vraagt, dat ze zeggen van heel graag. Dus wie weet, volgend jaar of over 2 jaar dat we het nog eens een keer mogen doen. Het zou mooi zijn. Helemaal top. Ja. Het was echt geweldig. Het was gewoon een... genieten. Ja, genieten. Van top tot teen. Hele leuke avond gehad, leuke muziek, voor iedereen wat wils, voor jong, voor oud, voor iedereen. Ja, ik heb heel erg genoten, het was echt geweldig. Ja, echt prima, heerlijke muziek, iedereen kan lekker meezingen. De sfeer zit er goed in. Ja, precies, het moet vaker gebeuren. Ja. En met als enige smet op de avond dat het bier in de evenementenhal tijdens de slotakkoorden tot op de laatste druppel op was, kan iedereen terugkijken op een zeer geslaagde eerste editie van Toppers in Rooij. Never 30 years ago, you used to shoot out to disco.